Ik kom van de middag met de trui aan en de sjaal om, boeten staan. Geen jas en dan sta ik wel in de leiden, maar de zinnen weer er aardig bij van de middag. Het komende weekend met de winterjas aan, want het wordt kouder. Joen en vannacht. Ja, een vrij heldere nacht en dat betekent een temperatuur die zakt nu om bij de 0 of plus 1. En dat betekent ik frost aan de groen. In het kust- en waardgebied nog een krachtige wind uit noord-noordwest. En dan morgen, een dag met zinnen, een dag met bewolking, een dag met droog waar. Prachtig voor alle boetenactiviteiten en de temperatuur zijn 6 of 7 graden. Ja, daar blijft het zo wat bij. En verder de wind nog altijd in het noordelijke richting, noord-noordoost. In het waardgebied vrij krachtig. Let op het dag, in de joen, in de nacht neemt de wind af. En morgennacht 0 en min 2. En dus autoruit een scrabje. Maar dat had ik al van mijn nieuwe tijd. En dan zetten we terug naar Snijn. Ik en daar mijn wat winters karakter. Hoe daar nog wat op een 0, 4 graden. Op daar nog een graadje heger. De zinnen erbij, werd droeg waar. En de wind uit de oostelijke richting zwak of matig krijgt 2 en 3. Maar dan komt de nacht met min 3 op plakken misschien wel min 4 graden. Ja, dan hebben we het over lichte frost. En dan vooruitzien. Een manje met een koud waardtype, 2 graden nu daar. De wind uit zuidelijke richting en het zuidoost die wordt al even wat sterker. En in de nacht nog even wat frost misschien. Maar op Tieze heb ik het op zo'n 3 of 4 graden. In de nacht een temperatuur boven 0 en al komen ze op het eerste ruimwetter. En maandje petit de ruim, maar zo'n 4 graden. Tieze en maandje een vrij sterke wind. En dat toch zult vooral Tieze wetterkoud aanvielen. We maken hem aan, maar weer even in het waarschuwen.